het niet wat terug. Vanaf dat de lijn niet op minder dan beginnen we gelijk te stemmen. Hoeveel geld heeft al uit, jong? Nou, ik denk maar gewoon nou €50 om de stem. Ja. Dus dat wordt een dure telefoonrekening. Wie wordt de volgende Holland vanavond? Van de Vos. Holland is er. Ja, het is jammer, maar helaas, maar het was niet een leuk plak, zou ik zeggen. Wat dacht je aan je mond zien komen? Ja, ook op mijn bierke. Ja, had hij dat verzinnen? Ik denk het wel, ja.